Nou, dat is natuurlijk fantastisch. We hebben sinds mei pas iepen. En het is voor u zeker een groot avontuur. En dat je dan al zulke erkenning krijgt, dat is natuurlijk perfect. Restaurant Meerkas uit Jestemar is nomineren via een entree award. Het restaurant is nog maar zo'n mei iepen, dus de nominatie kwam als een complete verrassing. De man binnen nog net wist hoe haar kansen. Ja, dat is heel lastig te zeggen. We hadden natuurlijk al even zien wat de oren nomineerden win. En iedereen is eigenlijk in zijn eigen klasse door iets heel moois. En wij doen het weer op uw manier. Kijk, als de jongens in Dokkum van Ode, die gaan natuurlijk een prachtig concept opzetten. Maar die doet ik weer op een hele andere manier. Dus ja, het is een beetje appels en peren vergelijkje. En uiteindelijk is het straks zo'n jury. Dus, Hoe is het idee om een restaurant te beginnen tot stand komen? Hierachter bij de moestuin. Daar zaten wij eens een kop koffie te drinken. En toen hadden we gekscherend eigenlijk over onze toekomst. De koffie werd een klein biertje. En toen hadden we het idee om hier in het land een tent te bouwen. En daar een restaurant onder te doen. Een pop-up restaurant. Ja, en dat is uiteindelijk deze kas geworden. En we voegen er elke dag en elke week nog wel wat ontdaan. Dus het is ik nog net kleren in die zin. We willen het nog steeds mooier maken, zoals dat het al is. Meerkas gaat de strijd om mijn restaurant Oude Dokkum. In een andere categorie is Ek van Hekeren Grand Café van het Ameland nomineren. De komende tijd zal de jury een bezoek brengen aan alle kanshebbers. 2 december zal de uitreiking plaatsvinden. We gaan er met het hele team heen, denk ik, of niet? We gaan zien wat de dot. Wel eerst de minister zijn benijd dat de jury deel komt. En dan dat het even kan geven we natuurlijk een mooie afvaardiging heen en maakt ze er een mooie dag van. En als je hem winnen? Ja, dan gaat de vlag uit. En een mooie fles wien.